Mevrouw, fijn dat u gekomen bent. Goedemiddag, meneer Tuymans. Is er iets waar we ons zorgen over moeten maken? Nee, zorgen niet, maar ik zou gewoon een paar zaken met u willen bespreken. Ja, we wisten niet dat er een probleem was met ons jury. Echt een probleem is er niet met jullie, maar ja, er is gewoon iets dat ik jullie wel wil tonen. Dus dit is het rapport van jullie. Ik zal je direct de punten laten zien en dat interesseert u het meeste, denk ik. Voilà. Oei. Ja, ik kom eerlijk gezegd, kom ik wel wat uit de lucht gevallen. Ik wist niet dat het zo ernstig was. Echt ernstig is het niet, maar als we het eens samen bekijken, dan ziet u vooral dat er een paar tekorten zijn voor wiskunde en natuurwetenschappen. En dat zijn natuurlijk wel vakken die heel belangrijk zijn voor de richting die dat jullie studeert, hè, dus wetenschappen, moderne wetenschappen. Heb je een idee van hoe dat zou kunnen komen, dat jullie voor die vakken zo, dat er iets minder goed voor presteert? Ja, ik heb de indruk dat Jury heel hard werkt voor school, maar volgens mij is het niet echt zijn richting. Ik denk dat zijn interesses ergens anders liggen. En heb je ook een idee van waar dat zijn interesses zouden kunnen liggen? Ja, volgens ons is Jury meer een talenknobbel. Ja, en dat zie je ook duidelijk hè, aan de punten voor Nederlands, Frans en Engels. Allemaal cijfers boven de 80. En als dat iets is dat jullie interesseert, is het misschien niet slecht om eens na te denken om misschien over te stappen naar een richting met iets meer taalvakken of zo. Ja, ik zal dat met mijn mannen, met Jury eens moeten bespreken. Eens zien wat we kunnen doen. Hè. Ja. Ik weet het niet goed, het overvalt mij. Ja, en dat begrijp ik. Het is geen schitterend rapport, maar als het een rapport is waar jullie iets uit kan leren, hè, als in een taalrichting gaan studeren, kan het wel een heel nuttig rapport zijn. Dus ik zou zeggen, bespreek het eens mee. Ja, dat zullen we zeker doen en onze besluiten nemen. Hè. Ja, dat is goed. Oké. Dankjewel. Dankjewel meneer Tuymans. Geen probleem.